Friesland domineert het lang en wied NK. Dreigdebuut ONS in de topklasse. En is uw Dirk nou echt een lot uit de lotterij? Het is maandag 26 augustus. Dit is de sport in Boppenslag. Koejoen, in de komende 20 minuten wil je alweer heel nog bijpraten over de Friese sport van het oude Weekend. En hij zal neem de onderwerpen ook nog omtinken van het keertsen in Bitgem. En er is een nieuwe rel in de keertsport, Epoxygate. Daarover aan ze meer. Nou eerst alles over het Nederlands kampioenschap vierleppen. Want in het Utrechtse Polsbroekerdam stiet nu de climax van het vierlepseizoen op het schema. De sterkste leppers van het Hollandse boen en het Frieske boen gaan de strijd om de nationale titels. En insiders uit het Hollandse kamp wieren op basis van de prestaties van dit seizoen tieren optimistisch. Ze houden daar rekken met treien, misschien maar wel 4 keer goud. Een verslag van het NK dat om 2 uur midjes uit aanzetten en krijgt voor heeltjes te dien weer. Een spectaculaire eveningsact in de Vierliep Arena van Polsbroekerdam. De verwachting is dat hier heel 4 lepwerk ken. En dat wordt staafd door de sterke resultaten van dit hier ontnota. Jelmar Wienstra bijgelijks van Tjom boen zijn laatste 3 wedstrijden en leert hier 17 meter tolven. En gaat hij op dat stuit onder leiding in de jongensgroep. Dit is de grote favoriet, Ricardo Fay uit Haastrecht. Hij gaat oer Wienstra heen met een sprong van 18 meter tredje en neemt dus de leiding oer. En Bobby Zwaagman, met zijn tweede sprong, plaatst hij hem op het nipperke van de finale. 29. Dat is het tweede plak bij de jongens voor Jelmar Wienstra, maar achter Ricardo Fay. En dan bij de vrouwen. Daar zoeken we Helianne van der Wal en die plaatst haar oertjoegend van de finale, want hier komt ze daar 15 meter zien. Dat is de 4e sprong ondanta. Jessica Snoek, die docht echt heel knap mee, komt hier om 14,60 meter en wordt er tweede mee in de vrouwensgroep. Bij de junioren een opmerkelijke deelnemer. Wilco van Amerongen. En ook een opmerkelijke sprong, want zijn topke knapt uit de polswei. Het levert hem een herkansing op. Maar Van Amerongen springt met een aanscoorde kruisbaan. Trainde hem op, woer nog 1 keer meedoen en levert deze sprong dan aan. 19 meter in. Spietig van het misslagje, maar wel de 4e sprong ontanta. De grote concurrent bij de junioren is Rian Baas van Oude Water en die komt oer het balsje heen. 19 meter 35. En die viert de juniorengroep aan. Dan de senioren. Thomas Helmholt klimt de stok helemaal stil. Klimt helemaal naar het topje en komt tot een dik persoonlijk record. 20 meter 21. En daarmee is de wedstrijd Iepenbrutsen. En wat ken Tevens Hopma? Tevens Hopma zit prachtig in die stok. Perst er een uitsprong uit, maar zocht wat vernuiveren naar het bolsje in het zoonbed. Dat moet Lisse op de 4e aanstaan, maar dat leidt 1 meter te 4. En dus docht achterna blikken dat hij verder is met 20,45. En wat kent Bart Helmholt? Die moet hem eerst maar eens plaatsen voor de finale en docht tot hier met 19 meter 95. In zijn tweede sprong. Maar dan, de blikken gaan omheeg, de dripjes komen van boven en de wedstrijd wordt stilijn. En hoe lang wordt dan de rijnpauze? De bui gaat oer in een stevige bui. De pauze wordt langer en langer. Maar na goed 3,5 uren gaat de wave op de tribune weer heen en kan de wedstrijd toch weer oppikt worden. Want de finalisten zijn nog net bekend. Bij de vrouwen, Wendy Helmus, de favoriete, zit naast de finale. Helianne van der Wal, Jessica Snoek en Klaske Nauta, die zullen uit Vjochtje waar goud, zilver en brons pakken. En hoe zit het bij de junioren? De Frieske topfavoriet is Age Hulder en hij net bij de beste 5. En toch een behoorlijke teleurstelling. Rian Baas viert het klassement om voor Wilco van Amerongen, Thomas van Midden en Sietse Bokma en Hans-Ulko de Boer komen als Friezen dan nog correct in die finale. De regerend Nederlands kampioen is onttroond. Arne Galema, hij mist de finale.
En Jacco de Groot die moet nog zien dat hij er hem inpersen kan. En dat slag het op het nipperke. Zijn allerlaatste voorrondesprong levert 66 op. Daarmee pakt er het 4e plakje. Achter Theo Sopma, Thomas Helmholt en Bart Helmholt. In de jongensfinale Bobby Zwaagman. En die levert een formidabele prestatie. Met 8,92 meter levert hij een scoresrecord, een kampioensrecord en zijn tweede Nederlandse titel. De wachters doen het wel heel lang, hè? Ja, klopt. Ja, ik wil iedere keer verder zetten. En dan iedere keer proberen en dan wou het niet. En dan toch alles op de laatste sprong. Ja, en dat was hem. Bij de vrouwen docht Klaske Nauta hele goede zaken. Zij stiert hier aardig stil, komt een heel eind en krijgt net oer het malsje heen. Maar 14,92 budget voor haar zilver. En dus is Hilianne van der Wal uit Noordburgum kampioene. Ze verbetert haar nog tot 15 meter en pakt haar eerste Nederlandse titel. Wat een NK. Ja, het is ongelooflijk NK. Maar ze zijn vol Rijn. Pauze tussen en dan heb ik nog zo'n mooie sprong eruit knallen. Super. Hans-Hoeke de Boer bij de junioren weet dat hij dik hoe die 19 meter kan. Zit ik heel heeg in de stok, maar rek het uit koers. En eindigt uiteindelijk als 4e. De titel gaat naar Rian Baas uit Oudewater. Hij blijft staan op 19 meter 35. En waar wordt seniorenkampioen? Jacco de Groot net, Bart Helmholt net. En wat kent Thomas Helmholt dan? Die komt net meer verder. En dat betekent dat Theo Sopma al weet, ik ben de nieuwe Nederlandse kampioen. Hij sluit aan met 1943, maar wordt dus Nederlands kampioen met 20 meter 45. Ja, ik kwam hier naartoe met totaal geen gevoel van ik ga hier winnen. Ik heb er nooit op een NK gewonnen, het hele seizoen heb ik nog net gewonnen. Dus ik ben hierheen gegaan, maar we shit wel. En dan heeft ze een rare wierte wedstrijd. En dan was samen de eerste sprong de winnende. Dan amateurvoetbal, want voor ONS Bozo Snits is het avontuur in de topklasse Oude Sneun uit Onzet. En we kunnen wel zeggen, hoe je geen ragetgeleerde voor te wijzen, de Snitsers gaan een dreig hier te meten op het hoogste amateurniveau. Ze kunnen qua budget bij lange na net concurreren met ploegen als Katwijk en IJsselmeervogels. Hoe lip je in de vorm van handhaving is dan ook het enige doel. ONS trof in Scheveningen zijn eerste tegenstander. ONS Snits had een leedzwiere start van de competitie, want na Scheveningen volg je IJsselmeervogels, Spakenburg, Rijnsburgse Boys en Katwijk. 4 titelkandidaten en dus mattertje in Scheveningen eens voor het woen worden. Dat willen we liefst elke wedstrijd. En Joert is wel een tegenstander die hetzelfde doel heeft als ons, die wil erin blijven. Nou, dat willen wij ook. En we gaan voor punten, Joert. En daar ben we net zo betierd, we zijn betierd voortgegaan en we zijn let thuis. Nou, dan willen de punten mee. Bij ONS zit de Deense onwinst Kesper Kolert voortdurend in de basis. Sander van der Heijden, die het fit is, begint op de bank. Hij wordt achter de haan houden en neemt als assistenttrainer eerst plak naast Bert Hollander. ONS begint aardig aan de wedstrijd. Had een soort balbezit, maar echt de kansen bleef uit. Scheveningen neemt oer. Tillema onder de rechterkant. Lange paas op Achterberg. Prot rondte voor de vastzet en daar zit Tim Peters. Maar die viert de holletje in de bal te zetten. De topscutter van Vlinier van Scheveningen. Goeie mogelijkheid na een kwartier. Rozenburg. Jurien Bos voor de goal. Die had wat moois in gedachten. Willy Carbo die het eerst samen de hakken. Rafael van der Vaart. Maar ja, Jurien Bos is geen Carbo of Van der Vaart. Brouwer. Combinatie met Achterberg. Op een strakke vastzet van de zijkant. Daar zit Rezo Di Harjo. En het is 1-0 voor Scheveningen. De thuisploeg komt met een soort gevaar door de flanken. Neemt de regie meer en meer in handen. En dat leidt tot de openingstreffer. Scheveningen op een ei met Achterberg. Brouwer. Ferry de Groot komt mooi op, krijgt de bal. De Groot, 1-9 met Ivan Landlust. Maar de keeper van ONS brengt redding. Maar de Snitsers haar dreig. Lange bal van Beeldsnijder. In één keer hoe de verdediging heen. Dan laat het er Hiendal iepen. Peters op Brouwer. En dan is het 2-0. SA jouwt ONS wel heel simpel de tweede goal voort. Het zit net goed achterin. Bal ploft in één keer hoe de verdediging heen.
Peters behoudt het oersjoch. En Brouwer tikt binnen. Krijgt van het skoft van Leijen, maar de paas op González om de keeper heen, maar dan een slap schot. Der mat ONS meer mooit waan in de persoon van Curti González. Aan de andere kant, de chin-onval. Achterberg in de van Trog, het paasje op Rezo Di Harjo en 3-0. En dat is het verschil. Welkom in de topklasse. Ze zijn deerlijk effectief bij Scheveningen. Er wordt nog appelleerd voor boetenspul. Maar net Joen en dus Scheveningen op 3-0. En dan een dubbele wissel aan het begin van de tweede helft. Chris de Wacht en Sander van der Heijden komen in het veld. Maar de vraag is of het net te let is. Jurien Bos kopt de bal terug op Van der Heijden. Voeten dadelijk zijn kans aan het begin van de tweede helft. Voor de invaller Sander van der Heijden. Chris de Wacht, maar de vrije trap. Van der Heijden, wat een vrijheid, wat een controle. Jouwt de kans aan Jurien Bos. Maar die krijgt hem er net in. ONS mat vlug scoren in die tweede helft als ze nog wat willen, dat weten ze. Maar dan moet die bal wel een keer tussen de pijlen. Van der Heijden op een ei. Combinatie met Martijn Rozenburg. Bal waarom naar Van der Heijden. Ontelmeisje van de goal, waaronder Curti González. Maar die krijgt de bal er net in. Scheveningen komt er net meer aan te pas, maar ONS liet kans op kans lezen. Ze blijven vol op jacht gaan naar de eerste goal in de topklasse. Van der Heijden dan maar de stift. De wedstrijd is al lang beslist. Van der Heijden beziekt het zo. Hij kindert nog wel een luidje. Maar ONS verliest maar 3-0. Een goede tweede helft, maar je mooie afvreden als Van der Heijden net gewoon in de basis beginnen met hier. In het begin, voor de wedstrijd, hebben wij een keuze gemaakt en daar stonden we volledig achter. Dus dan kan je nooit achteraf zeggen, ja maar goed, stel dat. Nee, op dat moment stonden we erachter, dus dat moet je het ook doen. En dat hebben we ook bewust gedaan. En ja, misschien had ik de eerste helft gespeeld, dat was al 6-0 voor hem geweest. Dat weet je ook niet, hè. Dus maar goed, ja, het is jammer dat het zo gegaan is de eerste helft. Het had niet goed tegen deze ploeg niet. Ja, na een weekend dan speelt het ONS de eerste thuiswedstrijd en dan is IJsselmeervogels de chinstander. Een rel in de Keertswroot. Epoxygate. Epoxy, dat is een soort hars. Dat is in de Keertswand spuitje kist. Die terug wordt de nap grutter. En dat net linnig. Epoxy maakt de nap ook nog eens 2 keer zo hut als beton. Er is likwijls één probleem. Het mag net. Maar de bin Keertsers die het wel doggen. De Keertswand die moet dus soepel wezen. Er moet een nap in van 7,5 centimeter. En het achterste gedeelte, daar zitten dus 2 gotjes. Dat zafje gaat de nap. En daarachter moet een licht stukje leer. En dan verder moet het soepel wezen. Maar op het ogenblik dan is dus dat er bepaalde dingen die worden inspuiten en dan dat laatste stukje dus ik hut wordt. Ja, daar zit een boogstemiet. Ja. Ja. Maar ja, nou wordt er dus sjoemelen en dat is het jammer ervan, want ze hebben ook net in de gaten dat ze zelf het keertje kapot maken. Hoe volle keertjes hebben we het dan? Ja, dat is eigenlijk wat moeilijk, maar zat variëren, maar er altijd wel een tussen de 4 en het 10 wezen, maar het exacte dat weten wij net. Nee. En dan weet ik wel zijn dat er eentje is die regelt dat eigenlijk een beetje. De epoxy-hars wordt er dan inspuiten, wordt er ook als het ware beton wordt onderin die wand en dan wordt het nap dus grutter van. Nou ja, die gaat, wat wij van de keertjes jaren weten wij dus in dat die dat doet. Nou, en dat is zelf dus ik een keertje en dan snap ik net dat die zijn eigen sport kapot maakt wil. En dat is Cornelis Terpstra. Die is het, ja. Dat zou heel makkelijk wezen, want als dat wie dan zou je er niet een spuit pakken kunnen en wat epoxy en dan zou je er niet dat hebben. Dus dan zou ik net met 10 keertjes blowen. Nou, dat is toch dat? Ja, ik ben er wel mee bezig. Ik zou graag het keertje een orenwand gunnen. En die in mijn eigen en volle... Ja, dus. Ja, volle eerlijker is. Nou ja, de vraag is eigenlijk, spuit je er epoxy in? Dat is de vraag. Nee, ik spuit er geen epoxy in. Nou, hij zou misschien creëren. Ja, nou, dit is nog wat limresten. Ja, dat is hier. Ja. Dat is het net? Jongens, het is... Ja, nee, ik signaleer alleen nog. Ja, nou ja, ik kan het wel uitlezen, maar goed, dat is iets wat ik graag met de bond bespreken wil, om dat te verhoren. Ja. Wat ik al zei, die regels die beschikken er net over om een goede wand van een minder goede wand te onderscheiden. Dat joemels net. Ik joemel binnen de regels. Ja, maar deze wanden waar er snijn ook weer keerst. In Bitgem wie de Van IJsma op de PC de belangrijkste keerspartij van het jaar.
Net al te volle spanning in de eerste omloop. Zagit het altijd favoriete parcours van Gert-Anne van der Bos, maar 4-2 eenvoudig over het parcours van Pieter Bakker. Die trouwens dwaande weer maar zijn laatste keer in Bitgem. Ook de PC-winners had net dreig. Parcours van de Meulen wint zelfs maar skinne 4 westen van het parcours van Johannes van der Veen. Doordat Hilke Bruinsma je keert van de keerts. De enige verrassing is het parcours van Bouke Triemstra, dat er al gaat. Maar 4-3 verliezen zij van Jelte Pieter Dijkstra, Hendrik Jan van der Velde en Sjoerd de Jong. In de tweede omloop binnen zij Liekwols kanslijst in het parcours van Steenstra, Sprik en Cornelis Terpstra. Ze gingen er kanslijst maar 4 voor me in je alle. Daar maakt het tegen Triemstra zijn fout helemaal goed. En dus is het heel spannend. 4 voor Fjouwer en 6 gelijk. Race Pieter Triemstra dan weer met de opslag. Achterin bij Daniel Kin. Jongen van der Meulen retourneren. Dat dotter heel goed. Zit op het juiste plak. En dus gaan zij terug naar de finale. De PC-winners. En zo krijgen we dus een herhelling van de PC-finale. Maar Cornelis Terpstra en dus zien wond. Of er nou epoxy in zit of net. Het is 4-2 in het voordeel van het parcours van Steenstra en deze bal is boeten op een 6-4 staan. En dus komen ze op 4-2. 4-2 en 6-2. Het parcours van der Meulen dus op het D. Maar je kan er nog correct gekeerd worden van de keerts. Dus komt het parcours van der Meulen weer om. 4-2 en 6-4. De opslag van Johan van der Meulen komt achterin bij Cornelis Terpstra. En dan maakt het in stiel aan. En dus wint zijn parcours de Van IJsma Dai en reverseren zij harden voor de PC-finale. En daar is Cornelis Terpstra, maar al te blij mee. Ja, superbelangrijk. Gewoon in die zin is elke overwinning is natuurlijk hartstikke mooi van jezelf. Een stukje, dat een enorme boost. Hier zie je dat alle keertjes op scherp staan. Ik toch weer een beetje naar de PC weer echt naar taal leven. Dus dat is het volgende punt, weet je, we goed wezen willen. Nou, en dat doen wij en dat is lukt. Koning van de partij waard Cornelis Terpstra. Het zijn spannende tijden voor de sportredactie van Omroep Friesland. Nog 6 dagen en dan is het z'n 4. Na 2 uur van wachten zal het aan barren. Us Derk zal zijn eerste koers draven. In het hol van de Leeuw, op de rapste drafbaan van Nederland, die van Wolvergeer, zal uw sprongstik eer redden van de slag Sjellitten wat hij wurg is. En als we de trainer, Arend Tevreden, Leeuwen mooien, dan is dat een heel soort. Het is een heel bijzonder hinder. Hoe kan je met een lot uit de loterij vinden? Of hij de staatsloterij won. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note, don't worry. Het is een prachtige simmerdag. Nergens drokkelmaatje, heerlijk relaxen. In every life we have some trouble. But when you worry you make it double, don't worry. Maar dat geldt net voor elk knieën. Want er moet traind worden. Het traint. Hij is klaar voor de race. Hoe stiet het ervoor aan? Dan liep het heel goed. Het is altijd de eerste keer in de koers, dat moet je afwachten, maar ik ben hoopvol gestemd. En nee, ik vind, hij doet zoals het gaat en hij heeft snelheid genoeg, het is altijd te min natuurlijk, maar hij kan goed maken. Heel goed, wat betekent nou heel goed? Heel goed dat er dus normaal bij de eerste 4 wijzen moet. We gingen goed 2 keer werken, 2 keer Fjouwer een hele baan. De eerste keer net de wild, de tweede keer wat harder. En met een tussenpauze van een minuut of zo.
En dan zullen we even de voeten even strekken. Hey, oh, let's go. Hey, oh, let's go. Hey, oh, let's go. Hey, oh, let's go. The moment in the straight line. You're going through a tight one. You keep the listen that mind. Let's speak up. The pilot in the back seat. The generosity heat. The bass in the back seat. Let's speak up. Hey, oh, let's go. Shoot him in the back now. Nou zei het Arend wel dat het heel goed gaat met ons Dirk en dat het wel goed komt. Maar ja, helemaal neutraal is het net vanzelfs. Nou, dan maar eens even vreetje. Om wat zaakkundigen. Hey, oh, let's go. Hij zal heus wel eens een koers winnen. Dat loopt vaak toch, ja. Zo, dat is het antwoord wat ik jij wil. Oh. Nou, dat denk ik wel. Ik denk wel een keer dat het moeilijk is. En dan wil we gaan, dan weet je dat je in het hal van de leeuw komen. Daar gaat het hut. Als je daar kan winnen, kan je het boeteland ook winnen. Ik denk dat het wel goed komt. En wat is goed komen? Nou ja, hij had je een pruttel leed in het hier. Ja, maar ja, krijgt dat iemand zeggen, mogelijk je gaat hut. Maar ja, ik ben al hier hinder rent en ik krijg goede koers verrend, maar hij kan hut rennen. Kan er winnen? Het komt op de bek en het zwit op de burlag. Ja, maar wat gebeuren? Ze moeten werken. Dan kan je net presteren. Hoe ging het met de training? Goed. Nee, prima. Ja. Nee, wens. Geen problemen. Nee, gewoon goed. Nee. We zitten mooi op schema. Kom maar. Oh, je zit de ieren er helemaal doorheen, hè? Komt dat van het hutraad? Ja. Dan zetten die ieren op. Ja, dan gaat het bloed stromen en dan zet je die ieren op. Ja. Bliksem. Daar ben je van aan het trainen, hè? En als nou zei, wat is het grote verschil van toen je kriegest en nou? Het grote verschil is, toen werd nou een qua jongen en hij is nou een jonge man geworden. Het is een man. Nou, jonge man. Ja. En dan zei hij is boven gemiddeld. Ja, hij is voor zijn jaargang gaat er boven de middellijn. Ja. Daar ben ik heel van op. Ja, aan de kwaliteit, hoe de rent en de snelheid. Het is een heel bijzonder hinder. Het is een heel bijzonder hinder. Hoe kan je me een lot uit de loterij vinden? It will soon pass, whatever it is. Of hem de staatsloterij won. Don't worry, be happy. I'm not worried. Tak op snijn dus, 1 september, het debuut van Us Dirk op de drafbaan van Wolvergem. En vanaf 3 uur binnen de koersen en om lieken nog een kwartier uur fjouweren, dan komt Us Dirk in de baan. En jou kan daar vanzelfs bijwezen. Want zo de sport ook op deze 26 augustus. Dadelijk keer weer naar het Frieske Nijs in Joet. Dag.